De overheid heeft beleid ontwikkeld voor de private sector, waarbij er stimulansen worden gegeven om te kunnen investeren. Daarnaast worden ook faciliteiten zoals het beschikbaar stellen van grond in orde gemaakt voor deze sector. President Chandrika Prasad Santokhi zei gisteren op de persconferentie van de regering dat er meer dan 300.000 hectare grond ter beschikking is gesteld, zodat investeerders aan de slag kunnen. We zien nu investeerders investeren in kokosindustrie, in soja, in mais, in aqua. Visserij, tangbakkievis, dat wordt over 3 weken gelauncht in het district Koroni. Maar tegelijkertijd zien we namelijk dat wij ook grond ter beschikking stellen aan boeren die duurzaam aan rijstproductie willen doen. En daarvoor hebben we grond ter beschikking gesteld in het Prins Bernhardpolder in Ikeri. Maar al die boeren die in feite geen grond hadden en hun gewassen gingen telen op bermen, die hebben we allemaal nu gefaciliteerd op het terrein van Fai en Ikeri. Dat ze nu allemaal een stukje grond gehad hebben om te produceren. In het kader van voedselproductie, in het kader van voedselzekerheid, in het kader ook van export. Dit jaar is er geen ruimte voor salarisverhoging voor ambtenaren, zegt het staatshoofd. Maar er worden wel andere opties bekeken om deze groep tegemoet te komen. De regering hoopt de komende weken overeenstemming te bereiken met de vakbonden over wat er dit jaar gegeven kan worden ter compensatie. Ja, ik ben er ook mee eens dat ze dit jaar wat moeten krijgen. Laten we hen alvast dit jaar wat geven en direct een breder pakket maken voor komend jaar. Als het kan in tripartiet verband met bedrijfsleven erbij, als het kan met alle vakbonden erbij. En wij zijn bereid om de opties te bekijken van 1. Koopkrachtversterking en misschien ook andere vormen van toelagen. Ik ben ook ermee eens dat die armoedegrens van 2 jaar geleden van 6.500 SRD, dat die achterhaald is. En de minister van Arbeid heeft de opdracht gehad om voor ons de nieuwe armoedegrens vast te stellen. De eerste exercities zijn al gepleegd en die gaat nu naar het tripartiet overleg. De overheid betaalt per jaar 16 miljard SRD aan sociale voorzieningen. De bedragen worden onder andere besteed aan AOV, sociaal zwakke gezinnen die een financiële injectie krijgen, personen met een beperking en aan koopkrachtversterking voor ambtenaren en gepensioneerden.